It's been an incredible, geweldige dienst vandaag. En dankjewel voor iedereen in de godsdienst, in de service, de drama, de singing. Michael Hart, come out van London. En dankjewel voor jouw contributie. En dankjewel Jessica voor de communion. Dat was heel mooi. Laten we naar Johannes 20 gaan. Johannes 20. Johannes 20. De titel van de les vandaag is De Opstanding. De Opstanding. Wat betekent opstaan uit de dood? Het komt van het Latijnse resurgere. Wat betekent wederopstaan. De opstanding van Jezus veranderde alles over het leven. Het hielp ons te geloven dat alles wat dood is weer tot leven kan komen. Het hielp ons om niet bang te zijn voor de dood. De meeste oude Egyptenaren, Grieken, Romeinen vreesden de dood. En het hiernamaals omdat voor hen niet zoiets bestond als opstanding. Jezus' opstanding nam alle angsten voor de dood en het hiernamaals weg. Verdere opstanding was iets waar mensen in verschillende religies in geloofden, maar nooit fysiek bewijs voor zagen, totdat Jezus verscheen. Opstanding zit in alles. Je geloof moet soms weer opstaan. Je geloof wordt gekwetst. Het sterft en het moet weer opstaan en tot leven komen. Je liefde voor God moet opstaan. Je liefde voor God kan stijgen. Wat turbulentie hebben en dalen. Dit is normaal. Het kan sterven, maar het moet niet zo blijven. Het moet weer opstaan. Je bankrekening moet soms opstaan, amen. Laat je bankrekening niet ineens dood zijn voor special missions. Laat die bankrekening opstaan en laten wij onze special missions samen halen, amen. Je liefsleven heeft soms een opstanding nodig. Je liefsleven lijkt misschien dood. Maar Jezus kan het weer tot leven wekken. Kan ik een amen krijgen van de singles? Kom op, Kostis. Je cijfers hebben soms een opstanding nodig. Kan ik een amen krijgen van de campus en studenten? Je huwelijk heeft een opstanding nodig. Niet omdat je niet meer van je echtgenoot houdt, moet je scheiden. Je kunt je huwelijk laten opstaan en nog lang en gelukkig leven, amen. De kerk moet opstaan. Soms is de kerk niet spiritueel. Soms is de kerk niet gefocust. Soms in de kerk meer opgewonden over voetbal en trefbal, maar niet meer voor een follow-up feest. Soms in de kerk meer toegewijd aan hun baan dan aan de bijeenkomsten. Zelfs de kerk moet weer opstaan en haar focus veranderen om het verloren te redden. Amen. De titel van de les is De Opstanding. Wetenschappelijk gezien kan een mens niet opstaan uit de dood. De opstanding heeft geen wetenschappelijke verklaring. In geen enkele godsdienst is ooit iemand uit de dood opgestaan voordat Jezus kwam. De opstanding heeft geen religieuze verklaring. Historisch gezien stond niemand op uit de dood.
de opstanding heeft geen historische verklaring. Weet je hoe belangrijk de opstanding is? Valse leren vallen de opstanding aan. Moslims leren dat Jezus niet eens aan het kruis stierf. Hij stierf in India en iemand anders stierf. Ja. De opstanding wegnemen is ons meest centrale geloof voor christen wegnemen. Jezus had een stille boodschap direct na zijn opstanding. Laten we boodschap kijken, right? Johannes 20. Ben je daar? Ben jullie daar? Johannes 20, vers 3 tot 7. Vers 3. Petrus en de andere leerlingen gingen op weg naar het graf. Ze liepen beiden snel, maar de andere leerlingen renden vooruit, sneller dan Petrus, en kwamen als eerste bij het graf. Hij boog zich voorover en zag de linnen doeken liggen, maar hij ging niet naar binnen. Even later kwam Simon Petrus en hij ging het graf wel in. Ook hij zag de linnen doeken. Vers 7. En hij zag dat de doek die Jezus' gezicht bedekt, had niet bij de andere doeken lag, maar apart opgerold op een andere plek. En de kerk zegt, you know, this says that the cloth of Jesus, the one who was on his face, was neatly folded on the side. You know, brothers, if you don't fold your clothes, you're not like Jesus Christ. So, and you're like, okay, what does this mean? What are you trying to get to, Frank? Now, in ancient Hebrew culture, there was a system known as, not a system, but a culture known as master and servant. So whenever the master would want to eat at a dinner table, the servant always made sure to know exactly what the master wanted. He would set the table perfect, crisp, everything exactly as he wanted. Now the master, what would happen is, he would of course sit down, he would enjoy his meal. And after he's done eating his meal, the master would take a napkin. And after he takes a napkin or a cloth, what he would do is he'd wipe his face, wipe his beard, right? And because all the food goes down the beard, wipe his beard, everything. And then when he crushes the cloth, the napkin, and puts it aside, that means he's finished with his meal. But when the master, after eating, takes the cloth on the napkin and neatly folds the napkin, the servant understands, I'm not to touch the master's food. Because the folded napkin meant, I am coming back. So when Jesus neatly folded his face napkin, he was saying, I am coming back. Are you ready for him? Are you ready for Jesus? Will you go to heaven if you got judged by Jesus today? You see, guys, the resurrection isn't just all rising up, but it's also the judgment of God. Laten we lezen, vers 11, Johannes 20. Vers 11 tot 15. Maria stond nog bij het graf en huilde. Huilend boog ze zich naar het graf. En daar zag zij 2 engelen in witte kleren zitten. En bij het hoofdeen en bij het voeteneinde van de plek waar het lichaam van Jezus had gelegen. Waarom huil je? Vroegen ze haar. Ze zei, ze hebben mijn Heer weggehaald. En ik weet niet waar ze hem hebben neergelegd. Na deze woorden keek ze om en zag ze Jezus staan. Maar ze wist niet dat het Jezus was. Waarom huil je? Vroeg Jezus. Wie zoek je? Maria dacht dat het de tuinman was en zei, als u hem hebt weggehaald, vertel mij dan
waar u hem hebt neergelegd. Dan kan ik hem meenemen. Dit is prachtig. De laatste keer dat een vrouw in de tuin was, Genesis 2 en 3, werd ze misleid en haar stem werd gestolen door Satan. Deze keer is ze in de tuin en wordt haar stem teruggegeven door Jezus. Jezus geeft vrouwen hun stem terug. Vers 12. En daar zag zij 2 engelen in witte kleren zitten. Right? Nou, waarom zijn er 2 engelen? Laten wij Exodus 25 gaan. Exodus 25. Waarom zijn er 2 engelen? Exodus 25. Exodus 25, vers 18. Maak aan de beide uiteinden daarvan 1 cherub. Eveneens van goud. 1 aan het ene uiteinde en 1 het andere uiteinde. Het moet drijfwerk zijn. De 2 cherubs moeten 1 geheel met de plaats vormen. Right? So, hier wordt beschreven hoe de ark gebouwd moest worden. De ark vertegenwoordigde de aanwezige van God. Dus met 2 engelen in zijn graf vertegenwoordigen het de aanwezigheid van God. Teruggaan naar Johannes 20. Een klein Bijbelstudie voor jullie. Johannes 20. Terug naar Johannes 20. Nou, ik vraag me af waarom. Waarom hij eerst aan Maria verschijnt. Je moet begrijpen dat de wet van de tijd de getuigenis was van een vrouw niet zou erkennen. Zij stonden ook bekend als onbetrouwbare getuigen. Hij had ook aan de broeders kunnen verschijnen. Maar ik denk dat hij eerst aan Maria verscheen omdat hij begrijpt dat wetenschappelijk gezien vrouwen meer woorden spreken dan mannen. Het is waar. Ik heb het gezien. Het is ook Bijbels. Jezus heeft een lang gesprek met een Samaritaanse vrouw en daarna wordt heel Samaria geëvangeliseerd door 1 vrouw. Het kostte de apostelen 3 jaar om Jeruzalem te evangeliseren en de vrouw evangeliseert Samaria in 1 dag. Right? Mannen zijn vergeetachtig. Mannen zijn vergeetachtig. Het enige wat wij goed onthouden zijn sportuitslagen en werk. Al het andere kunnen wij vergeten. Mannen praten niet veel. Als wij elkaar op straat zien, zeggen wij niet eens gedag. Dat is mannen. Yeah, right? Ik weet waarom hij Mary koos. I think it went like this. Girls, you'll never believe who I just saw. They're like, who did you just see? No, you know what? Bring Martha, bring Catherine, bring Dorothy, get some milk, get some tea, and come to my house tonight. And everyone came to our house.
And then Mary was like, okay, guess who I saw? They're like, John? No, man. John and I don't speak anymore. You know that. Okay, guess who I saw? Matthew? No. But man, his hair is nice. He's got no split hands, no split ends. Man, he's got nice hair. Okay, guys. Guess who I saw? Okay, I'm gonna tell you. I saw Jesus. And the rumors started spreading. Everyone's like, Mary's crazy. She saw Jesus. And then everyone started spreading the rumors. I think that's why he chose a woman right there, amen? Brothers won't spread anything. Brothers will just keep quiet. Eerste punt. Stop met twijfelen en geloof. Stop met twijfelen en geloof. Wat zijn enkele dingen waar je nu aan twijfelt? Wat is twijfel? Een gevoel van onzekerheid of gebrek aan overtuiging. Johannes 20, vers 19 tot 24. Op die avond van de eerste dag van de week waren de leerlingen bij elkaar. Ze hadden de deuren afgesloten, omdat ze bang waren voor de Joden. Jezus kwam in hun midden staan en zei, ik wens jullie vrede. Na deze woorden toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren blij, omdat zij de Heer zagen. Nog eens zei Jezus, ik wens jullie vrede. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit. Na deze woorden blies hij over hen heen en zei, ontvang de Heilige Geest. Als jullie iemand zonden vergeven, dan zijn ze vergeven. Vergeven jullie ze niet, dan zijn ze niet vergeven. 24. Eén van de 12, Thomas, dat betekent tweeling, was er niet bij toen Jezus kwam. Hier zien wij wat er gebeurt als je de kerk mist. Je krijgt Jezus niet te zien. Hier zien wij wat er gebeurt als je alleen op Paszondag naar de kerk komt. Je zonden worden niet vergeven. Je mist de Heilige Geest. Je mist de vrede. En je mist het zien van Jezus. En dan vraag je je af waarom je twijfelt. De man die hier twijfelde was Thomas. Zijn naam betekent de tweeling. Zij noemden hem de tweeling omdat hij op Jezus leek. De man die op Jezus leek, twijfelde het meest in de groep. Je mag hem dom vinden. Maar jij bent gemaakt naar het beeld van God en je twijfelt nog steeds of God wel bestaat. God maakte niet anders naar zijn beeld. Hij maakte de mens naar zijn beeld. Als je het bewijs van God zoekt, kijk dan naar jezelf. Evolutie is niet slim genoeg om alle verschillende volken te schapen die je in deze kamer ziet. Nu staat er dat alle discipelen bij elkaar waren, behalve Thomas. Ik vraag me af, waar was hij dan? Kreeg hij de uitnodiging om naar de kerk te komen niet? Voor degenen die de samenkomsten van de kerk missen, waar ben je op dat moment? Wat doe je als iedereen God aan het aanbidden is? Hier zien wij degenen die het meest twijfelen. Zij die niet in de kerk zijn. Het Grieks woord twijfel hier is apistos.
En betekent niet christelijk zijn. En ik daag je uit om geen samenkomsten van de kerk te missen. Het zal je geloof meer schaden dan je beseft. Hier zien we dat twijfel specifiek is. Als je twijfelt, is het meestal iets specifieks waar je aan twijfelt. It reminds me of a story of a man who was sitting on a roof. And he sat on the roof because there was a flood in his town, almost like Amsterdam. And as he sat on his roof, he's like, okay, I want God to answer me a specific way. And of course, the city is drowning. There's a flood. He prays, God, please rescue me. And the first person who comes is a guy in a boat. It's like, hey, jump on the boat. It's like, no. I have faith in God. He will save me. Okay, the boat goes away. And he's praying, God, please save me. Now the water's rising. And the second guy comes along with a speedboat. Hey, jump on a speedboat. Come on, quickly. No. I have faith in God. He will save me. Okay, the speedboat goes away. Now the third person comes, a helicopter, throws a rope at him. Hey, grab the rope. Come on quickly. He's like, no, I have faith in God. He will save me. The helicopter's like, okay. The helicopter goes away. Now the guy is still on the roof praying to God, please save me. Waiting for a specific response from God. And now, of course, the flood goes over the roof and he dies. So he gets to heaven, all angry at God. So God, I prayed to you so many times for you to save me. You didn't save me. And God was like, I sent a speedboat, a rowing boat, and a helicopter. What more did you want? And I share the story because some of us, we want God to answer our doubts, and you expect Him to answer you a particular way. What did Jesus say to Thomas? He said, vers 27, en daarna richtte hij zich tot Thomas. Leg je vingers hier en kijk naar mijn handen. En leg je hand in mijn zij. Wees niet langer ongelovig, maar geloof. Stop doubting and believe. Tweede punt. Het is volbracht. Het is volbracht. Laten wij even teruggaan naar vrijdag. De dag dat Jezus stierf aan het kruis. Johannes 19. You guys still with me? Yeah. Johannes 19. Tweede punt, het is volbracht. Johannes 19, vers 28 tot 30. Toen wist Jezus dat alles was volbracht. En om de schrift geheel en vervulling te laten gaan, zei hij, ik heb dorst. Er stond daar een vat zure wijn. Ze staken er een majorantak met een spons en brachten die naar zijn mond. Nadat Jezus ervan gedronken had, zei hij, het is volbracht. Hij boog zijn hoofd en gaf de geest. De laatste woorden van Jezus, voordat hij stierf, waren, het is volbracht. Dit waren zijn laatste woorden. Als er iets was dat Jezus wilde, dat iedereen wist, zelfs als je zijn preken mist, zijn wonderen, je hem niet mocht, je geloofde niet in hem, je weet niet wie hij is. Het enige wat hij wilde, dat iedereen wist was, het is volbracht. Het woord het is volbracht is vertaald als
tetelestai in de originele taal van de Bijbel, in het Grieks. Toen Jezus dit zei, herinnerden de Joden zich onmiddellijk dit woord. Dat overeenkomt met de Hebreeuwse uitdrukking die werd gebruikt in het Oude Testament. Elk jaar op de Joodse feestdag, die de Verzoendag wordt genoemd, ging de hogepriester de tempel binnen en bracht een offer voor de zonden van Israël. Zodra de priester het dier heeft gedood, komt hij uit de offerplaats en verklaart aan de wachtende menigte in het Hebreeuws: het is volbracht. Dit offer zou symboliseren dat het lam nu alle zonden van de natie had. Maar Hebreeën leert dat dit offer nooit genoeg was omdat het lam onvolmaakt was en slechts tijdelijk. Toen Jezus aan het kruis stierf, werd hij het perfecte en ultieme offer voor alle zonden. Dus door ze zeggen, het is volbracht, gaf Jezus de Joodse wereld te kennen dat er geen offers of tempels meer nodig waren, omdat zijn werk de ultieme vervulling bracht van het hun offersysteem voorzag. Tetelestai. Dit zou ook betekenen, het werk is voltooid. In de tijd van het Nieuwe Testament zei een werknemer, wanneer hij een dagwerk had gedaan of een project had afgerond, tegen zijn baas tetelestai. Dit was om aan te geven dat wat hij moest doen nu voltijd was. Ook wanneer een schilder zijn werk onthulde, zei hij tetelestai. Geen aanpassingen meer nodig. Het werk is klaar. Toen Jezus in de wereld kwam, vertelde hij ons wat zijn werk was: de verloren mensen zoeken en redden. Tetelestai werd gebruikt voor het innen van schulden, wanneer iemand eindelijk zijn schuld heeft afbetaald. En toen Jezus aan het kruis stierf, zei hij: het is volbracht. Tetelestai. Omdat het werk voltooid en is hij volledig voor onze zonden heeft betaald. Dit is de enige plaats in de Bijbel waar het woord tetelestai wordt gebruikt. De enige keer dat Jezus zegt: ik ben voltooid. Het is wanneer hij de hele wereld heeft gered. Dit woord komt alleen in de deel van de Bijbel waarin het heeft betrekking op de redding van de hele wereld. Dus God zegt dat totdat wij Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, Utrecht, Haarlem, Groningen, Nijmegen, Leiden, Amersfoort, Deventer, Zwolle, Leeuwarden, Dordrecht, Zoetermeer en alle steden. Totdat deze steden zijn geëvangeliseerd, zijn wij nog niet klaar. Totdat wij dit jaar aan 100 discipelen komen, zijn wij niet klaar. Als het de enige keer was dat Jezus zei dat hij klaar is, wie heeft jou gezegd dat je klaar moet zijn? Ben je klaar met het delen van je geloof dit jaar? Ben je klaar met de Bijbel studeren met mensen? Ben je klaar met proberen vruchtbaar te zijn? De reden waarom we geen dopen hebben, is omdat sommigen van jullie klaar zijn. Sommigen waren al klaar voordat wij waren begonnen. Ik dacht jullie uit om persoonlijk vruchtbaar te zijn. We zijn pas klaar als we in de hemel zijn. Laatste punt. Ben jij een geheime discipel?
Ben jij een geheime discipel? Johannes 19, vers 38. Hierop zei Pilatus, maar wat is waarheid? Oh, sorry. Dit is 18. Johannes 19, vers 38. Na deze gebeurtenissen vroeg Jozef uit Arimathea, de uit vrees voor de Joden in het geheim en leerlingen van Jezus was, aan Pilatus of hij het lichaam van Jezus mocht meenemen. Pilatus gaf toestemming en Jozef nam het lichaam mee. Nicodemus, die destijds nacht naar Jezus toe gegaan was, kwam ook. Hij had een mengsel van mirre en aloe bij zich, wel 100 liter. 40. Zij wikkelden Jezus lichaam met de balsem in linnen, zoals gebruikelijk is bij een Joodse begrafenis. Dus bij de plaats waar Jezus gekruisigd was, lag een olijfjacht en daar was een nieuwe graf, waarin nog nooit iemand begraven was. Omdat het voor de Joden voorbereidingsdag was en de graf dichtbij was, legden ze Jezus daarin. I'm not going to take too long with this one. I have a simple question. Are you a secret disciple? Has anyone ever said to you, I didn't know you were a Christian? Do people know that you're a disciple of Jesus? How do you know you're a secret disciple? Well, no hint of Jesus on your social media. No hint of Jesus on your social media. You've not been persecuted. When was the last time you were persecuted? Right? And if this fits you, you're a secret disciple. You know, all secrets have to come out eventually. They all have to come out eventually. I want to let you know that the resurrection is not about bunnies, chocolates, eggs, costumes, whatever the world tells you. The resurrection is about Jesus Christ coming back, judging the world, and taking only those who've been baptized as disciples. I have a challenge for you all. Resurrect. Resurrect. If your faith is dead, resurrect it today with the Bible study. If your love for God is dead, resurrect it with the Bible study. If you just feel dead yourself, you can resurrect today. Because the resurrection gives us hope. I love you, and to God be all the glory.